niet toevallig? Nee. Nee. Familie Berden. Ja. Maar dat is nemens toes. Nee, dat kan. Zeker. Mensen zien wel eens lekker. Wat ziet geen doen? Een sappen, zwerfafval trekken. Dus opruimen van zwerfafval. Ja. Hi. Bas. Ik ben Ik Hai. zal even de hand uitvoeren. Dat is stoel. Jacqueline. Jacqueline. Ja, Jackie. Jacqueline. net hoe het nu Jacqueline. Geen huur bij elkaar? Ja, nog Ja? steeds ja. Nog steeds. Hoe lang al? Ja. 44 jaar? Ja, best. Ja. Ja. Ja, getrouwd dan. Ja, ja. Al langer voor de rest. En hoe lang sapt je al? 2 jaar? Ja, ik denk 2 jaar ja. ongeveer. Ja. Als een meisje in zijn heel actief, hè. We hebben een hele grote Er groep. zijn ongeveer 400 sappers. zwerfafvaltrekkers in de gemeente. Nee. Ja, ja, ja. Wauw. Ja. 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 Onbekend Ja. terrein van jullie. Ja, dat zijn er hè? echt Ja. veel, ja. Ja. Wij in het dorp, ik kom van Amerika, er zijn er 19. En als die gaan wandelen, nemen ze... Nee, willekeurig. Willekeurig. Dat kan als je gewoon, maar kan ook specifiek dat je gaat een rondje maakt zeg maar, om de zaak op te ruimen. En die zijn er ook beter gewoon op fiets, dus die pakken net een beetje de boetewegen. We hebben nou een wandeling erop zitten en op het laatste stuk Neem je dan. pakken we de zak uit de rugtas en dan, En neem je dan. dan nemen we alles met wat Ja. in de weg ligt. Wat andere mensen achtergelaten hebben. Waarom zit je En dat dus, van doen? Ja. Zoals Jacqueline, wat moest ze zeggen? Ik zeg, het is onvoorstelbaar, maar ik denk als we op het eind van de straat zien, dan hebben we normaal in de zak voor ons. En Een dit, ganse grote groene zak, van heer tot deur. Ja. en dit is een doorlopende weg, Ja. nota Ja, nota het bene. natuurgebied. Ja. Ja. Ja, behalve de achter natuurlijk, we hebben iets Ja. meer verkeer. Ja. We hebben echt de zak, echt de zak gewoon vol. Ja. Je kunt er Is- nog af en toe in. Is het sappen ook echt iets van deze gemeente? Of, Nee, nee, we waren laatst in Boksmeer en in het land van Kuik, zo heet de gemeente daar. Daar hadden ze ook 400 zappers. Huurde ik van iemand die door het zwerfafval ontrapen was. Dus het is overal. Ja, Het is maar, landelijk volgens mij zelfs. ja, maar elke gemeente doet een beetje op zijn eigen manier. Want de Keur van Veenruid bijvoorbeeld, die hebben maar die zo'n bepaalde dag. Dat hebben we dus hier ook een dag in het jaar. Dan is het nationale opvuildag. Dus dan worden heel veel vrijwilligers actief. Maar bij ons zien ze ook door het Dat kans was, jaar ja. zien we met de schipke actief. En krijgen ze dan de zakken en zo krijgen ze van... Van de gemeente. En Ja. het, hesje Ja, we hebben normaal ook hebben- prikkels. Ja. Ja, Maar maar- dan hebben we dus met wandelen hebben we dan die niet metgenomen, maar dit wel. Dat heb ik Oh, wat- gekregen. Mag ik Ja. even kijken? Ja. Ah, Ja, ja. jullie zijn mooimakers. Die is een mooi maken. Ja, Ja. zo heet dat. Ja. Ja. Dat is geen make-up meer nodig, hè? Nee, helemaal niet. Maar je ziet volgens mij wel zeer ervaren wandelaars. Absoluut. Ja. Ja, ja, ja. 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 Dat zussen ook aan de uitrusting Ja, en ja, ja. Meneer van Loer. Ja. de manier van lopen. Ja. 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 We lopen heel veel. Ja, Ja. klopt. Vakanties ook. Ja, dat moet je Lange tochten. dat moet ik Ja. net vragen. Lange Eh, wandeltocht. ja, vertel eens wat over de vakanties. Oh, die ene keer hebben we in 2015 zijn we naar Santiago gelopen van hieruit. Ja, Dus dat is 2.500 kilometer. En ja, hebben we eigenlijk de afgelopen jaren, daar hebben we een groepje van overgegooid. En hebben we de laatste jaren, zien we weer langzamerhand weer begonnen met ook weer wandeltochten maken. Ja, we hebben gezegd Santiago, maar dat hoeft niet. We zien München wandelweek hebben we weer gepakt. Dan zien we weer naar Zwitserland hebben we weer getrokken met onze rugzak. En ons groepje 3 Duitsers eigenlijk, die we door hebben leren kennen tijdens onze eerste tocht. En dan zien we eigenlijk, ergens in Frankrijk zien we nou weer gestrand. Dan hebben we elk jaar weer een aantal weken samen gewandeld. Ook heel leuk, ja. En in Zwitserland, best ze dan een aantal dagen bijvoorbeeld boven een bepaalde heugte of zo, dat zo wandelen? Nee, of, dat is een glooiend of bergachtig terrein. Dus we zitten vanaf de Bodensee naar Genève eigenlijk en dan naar Frankrijk in ja, helemaal dwars door Zwitserland. Ja, chic. ja en dan prachtig. heel, heel aparte Heel overnachtingsplaatsen apart, natuurlijk. zeker. Van kloosters tot ja, boerderijen en ja, bessemkasten. Dus dat is ook overal. Ja, Hotels ook wel eens. ik Hotels moet niet ook altijd wel eens. denken aan luxe, nee, dat we, nee zeker Heel niet. wisselend, heel wisselend. Ziet je ook mensen die met in principe weinig tevreden zijn? Ja, dat Ik wel. denk het Stel er wel, wel op in. maar we hebben het goed, dan is dat ook makkelijk zeggen natuurlijk. Ja, heb je het goed? Ja, Ik denk het wel, Ja? we zijn tevreden mensen. Ja. dat wist dit En het is ook keer fijn dat we markeren. dit mogen en kunnen doen, eigenlijk nog vinden we zelf. Kunnen wandelen samen, hè? Ja. Dat is niet vanzelfsprekend, dus daar zijn we heel blij mee. Kijk, een beetje luxe is ook niet weg, maar als je zo'n wandelen ziet, dan stellen we door een been en dan denk je, oké,
dit kom ik tegen en daar doen we het gewoon mee, klaar. Ja. Jacqueline, noem eens een bepaald stukje luxe wat je ook dan Walgeer permitteert. Zo af en toe. Ja, wat is het dan? Moet ik denk zelfs diep nadenken, waar? Nou, Dat is permitteren. ja. We wonen in een mooi huis met een mooie tuin. Dat is op zich al een voorrecht, vind ik. En wandelen op zich, dat permitteren we ons net. We hebben net onderweg ook in Heleneveen een kop koffie gedronken. Dat permitteren we onszelf. Ja, ja. Maar we zijn gauw tevreden, Ja, denk ik. ja. Ja. En samen naar Santiago de Compostela gewandeld. 2.500 kilometer. Ja. Ja. Goeiedag, denk ik dan bij mezelf. In hoeveel tijd? 3 maanden. 3 maanden precies. Ja. Ja. En nou, Ja. heel veel mensen lopen zo'n tocht, bijvoorbeeld naar Santiago, alleen. Ja. Ook een wetswal in zichzelf te gaan en om Ja. zichzelf Ja. te leren, nog beter te leren kennen, zichzelf ook tegen te komen. Jij hebt dat met z'n tweeën gedaan. Ja, Ja. ja. Nooit hospitaal gehad, hè? Nou, maar dat wil niet zeggen dat je de hele dag met elkaar samen loopt. Hè. Dus we hebben wel eens gewoon 100 meter uit elkaar gelopen. En dan hadden we toch onze eigen tocht ook een stukje. En dan zit elkaar verder wel weer ergens. Hè. Ja, Je spreek zit elkaar. elkaar, je houdt elkaar in Ja, beeld, ja, maar ja. je hoeft niet per se de hele dag met elkaar op te trekken en te praten, bij wijze van spreken. Als ze niet ergens een bocht maakt, een flinke bocht, dan kijkt een ander, kijkt er wel even terug van, oh, dit Of heeft je hij nog, gezien, dit of je nog volgende. volgt. op dezelfde route zit. Ik, heb, Dat doen we wel, dat doen we wel. ik ben ze niet kwijtgeraakt in elk geval. We hebben elkaar toch elke keer wel gevonden. Ja. Ja. Wat giet zich zo al door de kop dan? Als ze, ook al zit er dan 100 meter tussen, of misschien niet, maar als ze dan gewoon een hele tijd loopt zonder wat tegen elkaar te zeggen, wat voor dingen gewoon zich dan allemaal. Merk ze dat een bepaalde mindset geeft? Je zit met jezelf bezig, met zo dingen, hoe je toen leefde, wat voor dingen dat je doet. Ja, het passeert wel de revue. Je hebt ook verder weinig om na te denken onderweg. Dus alleen voor eten zorgen, drinken zorgen, slapen. En het is alleen lopen. Hè. Dus op zich heb je verder nergens zorgen over eigenlijk. De Dus- overnachtingsplaats is het belangrijkste. En Ja. als mergens, dan hebben we al, als we wegliepen, moest wel het goed in de gaten hoe dat niet verkeerd ging. Want je hebt dan toch wel ook wat andere mensen ontmoet, dus waar ook afzonderlijk mee gepraat hebt. Dus dan zie je ook ervaringen weer aan het vertellen. En dan moet je opletten, want dan gaat het nog eens een keer kunnen verkeerd gaan. Hè. Dus daar zie je er ook wel mee bezig. En dan schokte van de tijd, zelf alleen rond. En dan, ja, ook gedachten die springen van die en op de ander eigenlijk. Hè. Dat, ja, zo gaat En je dat wandelt ook heel dikwijls met anderen, Ja, hè, die ja. ook onderweg zijn. Ja. In het begin nog niet zozeer, want dan is het niet druk. Hè. Maar als je in Zuid-Frankrijk en in Spanje gaat, dan is het best wel druk tegenwoordig. Dus dan loopt er niet meer gauw alleen. Ja. Ja. Nou ja, je zei het net, ook geloof ik dat in Zwitserland kwam je Duitse mensen tegen. Nou, op onze eerste reis naar Santiago zien we verschillende mensen tegengekomen en onder andere door dat groepje van 3. Ja, dat was eigenlijk ook geen groepjes, allemaal personen, aparte personen. En ja, toen was eigenlijk altijd contact mee gebleven. En ja, de oudste van het groepje, vorig jaar was er 87 geboorte, hè. Die heeft nog elk jaar, die deed toch een paar weken nog mee. Gewoon trekken toch door, ja, door het landschap in, met zijn rugzak op. Ja. Dus het was toch heel apart, of het is gewoon heel apart. Ja. Vorig jaar was ze 88. Heb vorig je jaar nog 88, meegelopen? Ja. Ja. Eén week heeft hij metgelopen. Toen weer te stijl. En dan met de 10, 15 kilo bepakking is het toch wel Ja. behoorlijk zwaar. En Ja. dan kunnen merken dat het toch wel wat moeilijk werd om van een tocht te maken. Dus. En ze mensen met hele andere achtergronden. En Ja. ja, het is gewoon heel Ja, leuk, hè? Ja, Ja. Het zijn vrienden voor het geboorte Ja, ook. Want, vrienden, ja. ja, ik bedoel, je hebt zoveel al bij elkaar met Ian en met Reiner ook heb je ontzettend veel samen op je kamer. Ja, geslapt, ik zeg al net, geslapt op allerlei plaatsen. Dus je werd veel samen eigenlijk toch wel. En dan overdag je nog wat op eigen stukje. En dan komen we elkaar weer tegen. En ja, dat heeft ook wel een band mee opgebouwd na de jaren. Ja, dat was heel mooi. Ja. Wat zou er nou met jou gebeuren als een van ons nimmer mij zou kennen? Laten we hopen dat je dit nog heel lang mag doen, maar Nou, zo'n lange tochten gaan we toch niet meer maken. Dus dan denk ik Dan hebben we gezegd dat ja. ieder degene wel kan. Die zal nog wel zijn tochtjes maken van 10 kilometer, bij wijze van spreken. Of 20, maar niemand die lange tochten, dat is dan niet meer mogelijk. Nee. Ja, ja. Dat denk ik tenminste niet. Nee. Minder leuk, ja. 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 alles duurt nog mee. De knieën en de enkels Oh. en de spieren en de... Ik heb wel last van artrose, dus het is wel iets minder geworden intussen. Ja. Maar goed, het gaat nog. Dus zolang als het gaat, blijven we doen. Ja. En de dokter zei, bewegen is gezond en goed. Dus
ook voor radrozen. Laatste vraag. Werkshowen. Waarom ruim je de rotzooi van andere mensen op? Omdat anders niemand doet. Dan wel een zootje. En dan is het altijd, ja... We hebben allemaal onze verantwoordelijkheid erin, denk ik. En je moet proberen te voorkomen, maar als mensen het helemaal doen, dat blijft toch. Er zijn al mensen die er een rotzootje van maken, om het zo maar te zeggen, denk ik. En het is wel zo, hè, als je er iemand mee begonnen ziet, en dat hoor je ook van een schroepje onder die andere zappers, dan zit het voor het overal. Hè? Want we hebben echt bewust dat we zeggen, nou gaan we alleen wandelen, dan gaan we niet zappen. Want anders dan ziet het de kans niet Je ziet het allemaal wel, hè? Ja. En dat zeggen die anderen ook, overmorgen komt en zeggen van, oh kijk eens, daar leed het weg. Maar dan heb je de zaak niet bij je ook. Is het Nee, dan nee. lastig om aan de rotzooi voorbij te lopen? Ja, dat is Ja, ja. lastig. Ja. af en toe, ja. Als de prullenbak net in de buurt zit, dan pak ik het toch wel op een goede train. Maar ja, anders dan komt het niet meer aan het wandelen toe. Dus Nee. soms is het een of het ander. Ja. Ja. Dus, Nou jongelui, bedankt. Ik vond het gezellig. Ja, gedaan. Ik heb één vraag dan. Ja, ja. Waar zien jullie van? kijk door.